alleen vol met goud en nu is er enkel nog water. Avant, la mine était remplie d'or, mais maintenant il ne reste plus que de l'eau. Maar Jack en zijn compaan hebben de moed niet laten zakken en hebben toch nog een paar restjes goud gevonden. Mais Jack et ses compagnons ne se laissent pas abattre pour autant. Ils ont d'ailleurs trouvé quelques pépites d'or. Goed gedaan, mannen. Bien fait, mes garçons. Allez, kom. Kom. We gaan nog vlug wat laatste restjes goud malen. On va distribuer de resten d'or. En ondertussen ga ik even de paarden halen. Je vais chercher les chevaux. En jullie jongens en meisjes, kijk eens goed naar hen en zo goed in de gaten houden. Want ik wil niet dat er iemand een beetje goud meeneemt. Gardez bien à l'œil, les enfants. Parce que je veux pas que quelqu'un vole l'or. Stoppen, Felicity.
Jij ook, hè? Kalm, hè? Filmer. Charlie, kom nou hier, venez ici. Kijk, onze pony die heeft honger, hè? Le pony à faim. En jongens, als jullie niet stoppen, si vous n'arrêtez pas, dan laat ik het hier allemaal ontploffen. Je vais tout spitter. Hé, jammer, wat doen zij daar? Mais qu'est-ce qu'ils font? Jongens, kom naar hier, venez ici. Kijk, juffrouw, mademoiselle, er is geen graf meer. Il y a pas wat? Charlie, jij luistert niet goed. Vous n'écoutez pas? Kijk eens, Charlie, regardez. Er is helemaal geen goud. Pardon, ook niet in de kisten. Pardon, les coffres. Alleen maar ratten. Seulement des rats. Hé, jongens en meisjes, het zit hier allemaal vol met ratten. Il y a de rats partout. Met een paar. Ja, alle twee. Je hebt. Amai, je kan alleen.
Oh, tout seul. Schitterend. Ja, tot daar, tot daar. Jusqu'à là, voilà, jusqu'à ici. Jusqu'à ici, merci, voilà. Zo, ja. Kom maar, hè, kom maar, kom maar. Venez, venez, venez. Goed zo. En de andere, erop. Ja, venez. Kom maar, kom maar. Oké, goed zo. Goed, jongens en meisjes, we gaan Charlie even aanmoedigen. Of gaan we encourageren? Allemaal tezamen. Charlie, kom maar. Charlie, kom maar. Oké, Charlie, ben je klaar? Even prêt? 1, 2, 3. Oh, wat is er, Charlie? Qu'est-ce qu'il y a? Wat doet hij daar? Qu'est-ce qu'il fait? Ah, maar natuurlijk, zijn pad met zon voor in de bed. Zo, dan gaan we weer. Even op dit, Charlie. 1, 2, 3. Jezus, ik ga met het applaus. Oh, dat klopt niet. Goed zo, mannen, dankjewel. Jongens en meisjes, merci bien. Ja, jullie kunnen terug naar jullie plaatsen, hè. Retourne donc à vos places. Zo, Charlie. Ja, ja. Charlie, ben jij er klaar voor? Eet voor prêt? Wat? Oké, wacht eens even. Ik denk dat we de duikers wat moeten aanmoedigen. Je pense qu'on va encourager les plongeurs. En daarom gaan we... Kijk, als ik zeg... Gaan jullie mij herhalen? Voor mijn repetitie, oké? Goed, Charlie? Dan gaan we. Yeah! Ja, ja, maar dat kan natuurlijk een beetje beter, hè? Allee, un peu plus fort, jullie. Yeah! Ah, schitterend, dat was beter. C'était mieux. En onze derde tribune. Yeah! Kom maar. Ja, heel goed gedaan. Très bien fait. Ik ga het nog eens vragen. Je vais demander à Charlie. Charlie? Ben je er nu klaar voor? Êtes-vous prêt maintenant? Nog altijd niet? Pas encore? Oké, wacht eens even. Ja, ik denk dat we Charlie nog wat moeten aanmoedigen, hè? On va encourager Charlie un peu, hè? We gaan dat doen met Charlie, allemaal met Charlie. Tout le monde, Charlie, come on! Charlie! Charlie! Plus fort! Charlie! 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 Schitterend gedaan, très bien fait! Oké, Charlie, gaat het nu gaan? Ça va aller? Oké, schitterend. Ga dan maar naar de torens. Allez-y. Zo, dames en heren, jongens en meisjes. Mesdames et messieurs, chers enfants. Dan verklaar ik nu de competitie voor geopend. Je déclare la compétition ouverte. En daar zijn ze dan, onze duikers. Bon plongeur. Zijn allemaal klaar voor de competitie. Wilson!
super bien fait, sous les trois. Sur les tuyaux, il y a quelque chose de super dangereux maintenant. On a mis ses autres vannes, il y a des vannes vannes de bouillerie. Les dentistes, médecins de Saint-Derque, nous allons plonger avec tout le monde. Et mon ami de place, prenez vos places. Entre les classes, si vous êtes prêts, donnez-moi plonger. Oui. Et wat is er, meisje? Mais qu'est-ce qu'il y a? Wat? Wat zeg je? Dus je hebt nog altijd je keuze niet kunnen maken. Pas encore fait ton choix? Waarom niet? Pourquoi pas? Oh, maar natuurlijk, ja, ze zegt dat ze alle duikers natuurlijk heel sterk zijn. Ils sont tous très forts. Begrijp het? Je comprends? Wat is er van Charlie? Wat? Oh, maar natuurlijk, ja, Charlie is heel leuk. Il est très amusant, il est très comique, enzovoort, enzovoort. Ja, ik denk dat er maar één manier is om haar te overtuigen. Je pense qu'il y a qu'une seule manière de la convaincre. En dat is de 25 meter, le 25 meter. Ja, er is er hier duidelijk eentje bang, hè? Charlie, vous avez peur? Goed. Wie van jullie durft op een hoogte klimmen van 25 meter? Qui d'entre vous ose grimper à une hauteur de 25 meter? Wat? Niemand? Personne? Zeg jongens en meisjes, wie moet het doen? Qu'il faut le faire! Charlie? Oké, Charlie, gaat dat lukken? Vraiment? Wat is er, Wessel? Wessel? Nee, John? Nee, Louis? Hey, jongens, stop daarmee. Arrêtez cela. Nee. Het is Charlie. Charlie gaat het alleen. Il va faire ça tout seul. Harry? Oké, goed. Jullie twee, Harry en Charlie, ik wens jullie alle twee heel veel succes. Bonne chance! Zo, dames en heren, jongens en meisjes. Wat jullie nu gaan zien is extreem gevaarlijk. Mesdames et messieurs, chers enfants, ce que vous allez voir maintenant est très, très dangereux. Zij gaan namelijk klimmen naar een hoogte van 25 meter en duiken in een diepte van slechts 4 meter. Une ascension à une hauteur de 25 meter et un plongeon dans une profondeur de seulement 4 meter. Wat deze sprong extreem gevaarlijk maakt, is de breedte van dit pad. 10 meter breed voor twee duikers tegelijkertijd. Ce qui rend cet exploit extrêmement dangereux est la largeur de cette piscine. 10 meter pour deux plongeurs en même temps. Bellevaarde is het enige park ter wereld waar jullie kunnen genieten van deze dubbel high dive.
Edward est le seul parc au monde où vous pourrez admirer ce double conso. Mogen jullie dan ook allemaal vragen om niet te applaudisseren voor zij terug boven water zijn. Peut-on vous demander de ne pas applaudir avant qu'ils se remontent à la surface. Heel veel plezier, bon amusement, et peut-être à la prochaine fois ici à Belle-Noire.